Diefstal binnen 1 minuut. Het is een opmerkelijk verhaal. Gisteren bij de rechtbank van Curaçao stond de 18-jarige Cleveron A. terecht. Hij heeft in oktober, november en januari 3 keer, onder meer in de buurt van Mambo, een auto gestolen. En dat kon hij binnen 1 minuut. Autoruit kapot maken, naar binnen gaan, slot kapot maken, stroomdraadjes in zijn charger en wegreed hij. 18 jaar. Kia Rio en Hyundai, dat waren de type auto's die hij meenam. Daarnaast wordt hij verdacht van een overval bij een Chinese winkel. En is hij betrokken geweest bij die zaak die heel veel aandacht heeft gekregen. Toen in januari een toeriste werd meegesleurd voor Mambo. Ze had haar tas afgepakt, ze liet niet los. En meer dan 50 meter werd ze naast de auto meegesleurd. Vreselijk om te zien, die beelden. Er zijn nu tegen hem geëist 20 maanden jeugddetentie, waarvan 12 voorwaardelijk, en reclasseringbegeleiding. Na zijn straf moet hij 6 maanden enkelband dragen en 22 uur taakstraf voltooien. Opmerkelijk is, in deze gevallen zijn het vaak jongeren die drop-out zijn. Deze jongen, Cleveron A, doet het goed op school, houdt goede cijfers en de rechter wees hem erop dat hij nog jong is en aan zijn toekomst